Hallo. Hallo. Nou, kom maar even hier allemaal, jongens. Hallo. Hallo. Oh ja hoor, Daniel gaat ervoor. Zeekraal. En dat noemen we ook wel eens een pioniersplant, omdat die als eerste gaat groeien. Iemand die als eerste, of iets wat als eerste ergens wat probeert, dat is wel proberen te groeien, dat noemen we een pionier. Die gaat het gewoon pionieren, proberen. We komen nou hier een lichaam weer lekker vullen met kokkeltjes en slakjes en wurmpjes en garnaaltjes enzovoort. En die krijgen weer lekker speklaagjes. Loopt achter de groep aan, jongens. Hier ook, zie je wel, zit zwemvliezen tussen. Maar kijk maar eens om je heen, dan zie je dat wel. En dan zie je soms ook pootjes met 3 tenen, die kunnen niet zwemmen. En die hebben een probleem, dan het water weer op het korreltje. Pak dan maar tussen duim en wijsvinger, dan vrijbenen, dat hartje en het een vakslag. Nee, dat voel ik me niet lekker. Maar het water, waar die maan ook aantrekt, dat komt hier op een punt. Dus die maan die trekt aan die aarde, die draait om die aarde heen, tussen de zon en de aarde door, maakt die maan een cirkeltje. Ik heb één mooi gedeelte. Ik heb gewoon één mooi. Wat krijg je terug? Nee, sorry. Dat bedoelde ik niet zo. Zit hier ook zo? Kijk al die kleuren. Schooleksters, dat zijn zwart-witte met een oranje snavel. En die slaan hun snavel hier tussen, vreten dat binnenste eruit en laten die schelp liggen. En waar die vogels daarop zitten, dat is zo'n schelpenbank. Gaan we wel even kijken direct. En dan zie je daar allemaal van deze schelpen liggen. Die zijn dus allemaal leeggevreten door de vogels. Kijk, dan kan hij zichzelf dichtknijpen, die spier. Mag ik hem eens proberen open te maken? Dus hij zit in de grond, voelt hij nou trilling op de aarde, op de bodem. Dan denkt hij, hé, daar is onraad. Gauw die spier dicht trekken, die kleppen dicht. En dan spuiten ze een beetje water uit. Dan weet je precies, oh, daar zit een kokkel. Maar die vogel, die doet zo langzaam, zo rustig. Die ziet 2 kleine gaatjes borrelen, bloep, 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 bloep. En die weet precies, daar, kijk, daar vliegen 2 schooleksters. Die vogels daar, die 2. Dat zijn schooleksters. En daar is de vogel met de ster. Nou, kom maar. De liefhebber! De liefhebber! Voor de liefhebbers! Gaan we eens kijken, denk erover, dat is daar diep hoor. Het loopt wel met je tenen hoog. Kijk, ik heb een krab gevonden.